Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Dames en heren, kijkers en luisteraars van Cultura TV Internationaal, van harte goedendag. Zoals eerder beloofd ben ik, Raap Engel, maar dat wist u al, voor u op pad gegaan in het programma Cultura Actueel. En ik ben bij de dermatologische dienst in Suriname, waar ik de onvolprezen arts, Dr. Siu Porsat, bereid heb gevonden om ons eventjes bij te praten over de toestand in het land met betrekking tot de ZOA, HIV, AIDS. Ze heeft me bijgepraat en ze heeft me goed voorbereid met data en van alles en nog wat ik u ga onthouden. Maar we gaan met haar praten en de vragen hoe het nou staat met seksueel overdraagbare aandoeningen in Suriname. En vooral ook met HIV/AIDS. Er is veel om te doen. Maar bij deze deskundige dame ben je goed terecht om te horen en te weten hoe dat nou precies zit. Dokter, goedendag, hoe is het met u? Gaat goed hoor. U ziet er ook fantastisch uit. Oké. Alsjeblieft. Dokter, in de introductie heb ik aangegeven dat we graag willen weten, omdat de internationale gemeenschap zegt dat er in Suriname een explosieve stijging is van onder andere HIV/AIDS. Maar we willen toch het totaalplaatje afgeschilderd zien, horen. Hoe zit het met de SOA in Suriname? Nou, we zien, ik werk 25 jaar hier op de dienst en wat we 25 jaar geleden zagen, dat gaat een daling op een gegeven moment. Bijvoorbeeld dingen als civielen zagen we bijna niet meer, maar nog steeds heel vaak druipen. En druipen komt heel vaak in Suriname, is onderzoek gedaan dat 80% van de mensen met de druipen ook een chlamydia hebben. En de chlamydia, die is een beetje een stille die wat branden kan geven bij plassen bij vrouwen en bij mannen, maar ook bij een groot deel heel stil kan zijn. Maar er zijn twee van de meest voorkomende geslachtsziekten die we al jaren zien. Maar wat we gezien hebben na de lockdown is een enorme stijging van syfilis. Syfilis is dus een ziekte die zich aanvankelijk met pijnloze wondjes kan presenteren. Niemand merkt dat op. En na een paar weken of maanden kunnen ze plotseling een vlek op de handpalmen en de voetzolen krijgen. Dat is wat mensen kunnen zien. Maar wat het nog meer kan doen, is op lange termijn kan het ernstige orgaanschade geven. En als een vrouw zwanger is, kan het schade geven aan het kind. Het kind kan zelfs doodgeboren worden. Dus dat proberen we al jaren dat te onderdrukken. En we waren al bijna bij de uitroeiing bij zwangeren. Wow. En toen na de lockdown, toen zagen we een enorme stijging. Daarvoor zagen we bij mannen die seks hadden met mannen. Maar daarna begonnen we te zien bij heteroseksuele vrouwen die zwanger waren. En met die stijging zien we nu ook een stijging van andere SOA's. Je ziet een stijging van syfilis, een stijging van HIV. En al die andere SOA's, die kan je zien stijgen de laatste jaren. Kijk, we hebben net naar de data gekeken. Als je kijkt naar het cijfertje dat we hadden voor syfilis in 2021 was het 66. Als je dan kijkt in 2024 is het 666. Dat is dus 10 keer zoveel. Dus als je een grafiekje maakt, dan schrik je echt. Ja. En helaas zien we dus in de laatste tijd in de praktijk wel zorgelijke dingen. Ja. Die zwangere vrouwen die komen met een syfilis, maar ook met een druiper, maar ook met een HIV tegelijk. Oeh, joh. Dus we zien toch wel dat veel meer jongeren zich presenteren met HIV, maar ook met andere geslachtsziekten. Dokter, hoe komt dat? Is het roekeloosheid? Is het armoede? Is het... Mijn god, Dat zou ik niet weten. Ik ben geen gedragswetenschapper. Nee, ik kan oké. alleen als het ware de symptomen vaststellen. Maar er is wel een stukje
onbevreesdheid lijkt het wel bij de jeugd, bij de jongere mensen, waarbij we horen vaker verhalen dat ze met meerdere partners hebben en met meerdere partners seks hebben en onbeschermd. Terwijl als je ze zou vragen, weet je dat die ziektes bestaan, dan zegt het grootste deel ja, maar er is ook een deel dat totaal geen idee heeft. Dus wij proberen op alle mogelijke manieren, we hebben helaas niet veel financiële middelen, maar we proberen wel onze inventiviteit te gebruiken wat ze doen. Filmpjes op Facebook in verschillende talen en als je dan kijkt wie daar naar kijkt, Facebook, TikTok, dan zie je toch dat bijvoorbeeld we hebben in het Nederlands, in het Sranantongen, in het Okkaans, in het Saramakaans, hebben we deze dingen gedaan. En dan zie je de meeste reacties onder de Okkaners en de Saramakaners. Oké. Maar het hangt er ook vanaf waarnaar kijkt men. Waarnaar kijkt men, ja. Want je kan niet meer een advertentie op de tv doen of zo, of een filmpje op de tv doen, want er zijn 52 zenders. Oh, God. Wie kijkt nog naar de tv? De gemiddelde jeugdige kijkt helemaal niet naar de tv. TV is Die kan kijken naar TikTok of naar Snapchat of naar Facebook schijnt ook nog voor de ouderen te zijn, niet eens voor de jongeren in Suriname. Is het misschien direct, dokter, een boodschap aan de regering om de campagnes langs die kanalen? Nou, ik ben ambtenaar ook. Ik werk onder het ministerie van Volksgezondheid en wij zijn inderdaad nu met het ministerie van Volksgezondheid bezig om zulke campagnes op te zetten. Oké, TikTok en Instagram of hoe dat dan ook heet en allerlei grammen. Snapchat bedoel ik. Dus dat plan hebben we eigenlijk al lang geschreven, samen met het ministerie toen we die mooie stijging begonnen te zien. Maar wegens allerlei bijzondere omstandigheden is dat er toen niet van gekomen. Maar nu zijn we weer op het punt dat we zien bijvoorbeeld een piek van geslachtsziekte altijd rond de Valentijnsdag. Serieus? Ja, dat is de tijd dat mensen hun liefde betuigen. Al of niet beschermd. Nou kijk eens, oké. En dus we zijn nu bezig met volksgezondheid ook om nu een campagne in elkaar te zetten, zodat we toch nog voor Valentijnsdag wat impact kunnen hebben. Ja. Nou, dokter, wij van Kulturu TV Internationaal, we stellen ons beschikbaar om te helpen, want men ziet de ernst ervan niet in volgens mij. Daarop lijkt het toch? Ja. Men begrijpt niet dat je of een zieke natie kunt creëren door onvoorzichtigheid, of een uitgeroeide natie voor een groot deel van mensen gaan dood aan deze enge dingen. Niet allemaal maken je dood. Kijk, bijvoorbeeld HIV. Als je je medicijnen op tijd drinkt, is het nu net een chronische ziekte. Is het de suikerziekte of bloeddruk? Maar je moet je medicijnen wel dagelijks doen. Maar weet u wat het is, dokter Supersaat? Misschien zijn we niet streng genoeg, want ik zie u met u in uw professie en uw rust en uw kalmte en uw intelligentie. Bent u al bij die fase, je moet je medicijnen op tijd nemen en zo. Je moet het niet eens laten gebeuren dat je medicijnen nodig hebt. Dat zou een mooiste situatie zijn. Maar kijk, ik heb ook tijden meegemaakt dat mensen meteen zelfmoord willen plegen als ze HIV hebben. Maar gelukkig zijn we niet in die tijd. Dus het is belangrijk dat we allemaal weten wat is onze status. Laat het checken. En als mocht het zo zijn, is er behandeling voor. Maar, dus ik bedoel, dat stukje van AIDS, dat het werkelijk zo ver komt dat je weerstand zodanig daalt dat je daarvan doodgaat, hoeft helemaal niet. Er zijn ook een heleboel HIV-patiënten die hun medicijnen niet willen slikken. Niet willen slikken? Dat is jammer. En er zijn waarschijnlijk een heleboel die rondlopen en die niet eens weten dat ze HIV hebben. En die komen er pas achter wanneer ze de verschijnselen krijgen, de AIDS-verschijnselen. Maar dat hoeft tegenwoordig helemaal niet. Dan ben je lang te laat. Dus nu kan iedereen gewoon testen en je weet of je HIV hebt of niet en je kan behandeld worden ervoor. Ja. Het mooie in Suriname is dat je daar gratis medicijnen voor krijgt. Gratis medicijnen? Ja. Dus de gezondheidszorg is wel goed georganiseerd om dat aan te pakken. En men wil ook, die willingness is er. Maar alleen het publiek, de mensen moeten gewoon durven om te gaan testen. Ja.
dokter, u bent heel duidelijk. U bent heel duidelijk in uw uitleg. Suriname, ik weet niet hoe groot onze bevolking is. Zou ergens tussen de 600.000 zijn. Klein, maar we zijn expansief. Het is een heel groot grondgebied. En ik heb die grafieken gezien, heel nauwkeurig, maar toch vraag ik me af. De vorige regering heeft een heleboel onderzoekslocaties in het leven geroepen in het land. Hub noemen ze dat. Het zijn voorlichtingsplekken waren dat. waren We hebben vlak hiervoor ook eentje. ook eentje, ja. Een voorlichtingsplek. Ja, applaus, geweldig idee. Laagdrempelig. Iedereen mocht naar binnen gaan zonder broeia. Je gaat naar binnen, je gaat voorlichting halen voor alles. Men meet je bloeddruk direct. Men zegt je als je hoge bloed, lage bloed, middelste bloed, ik weet het niet. Als je ziek bent, wordt je direct gezegd en geholpen. Fantastische dingen. Waarom worden die dingen niet optimaal ingezet, dokter? Om deze sluipende moordenaars als SOAS en HIV tegen te gaan? Dat is een beleidskwestie. Ja, nee, maar... Daar kan ik mijn minister, zou ik hem moeten vragen, want dat zijn Daar beleidskwesties. Daar heb je gelijk. Ik ben maar... Ik beloof je dat ik hem zal vragen. Ik beloof je dat ik hem zal vragen. In ieder geval, de kijkers van Kulturu TV samen met mij moeten deze minister, en dat is minister Misikaba, deze vragen stellen. Van waarom worden die dingen niet optimaal gebruikt? Die dingen zijn in het leven geroepen. Ze zijn daar, Satoki heeft ze daar neergezet, of meneer Satoki heeft ze daar neergezet, of meneer. In elk geval, de vorige regering heeft die dingen daar gezet. En ze zijn niet voor jou met een korte achternaam daar gezet. Ze moeten gebruikt worden. Zodat we deze ellendige ziekte een halt kunnen toeroepen. Al die ziektes. Al die ziektes. Want als de internationale gemeenschap, dokter, zelf Suriname noemt als zorgenkindje wanneer het gaat om HIV, AIDS en SOA, dan moeten wij toch allemaal, die dokters die op mijn zak alleen, die zeggen van meneer Pengel, kom maar met me praten, want ik wil dat de wereld moet weten dat we ermee bezig zijn. Maar alle doktoren moeten eigenlijk aan de alarmbel hangen. Of ben ik nu aan het overdrijven? Nou, het is toevallig mijn expertise, dus ik kan erover praten. Misschien als de mensen wat minder in de materie zitten, dan voelen ze zich wat minder geroepen om dat te doen. Maar kijk, ik neem aan, hoge bloeddruk, suikerziekte, dat soort dingen zijn ook belangrijk. Dus die dingen moeten inderdaad ook aandacht krijgen. Maar wat de SOAS betreft, zou het fijn zijn als we wat meer awareness hebben bij de algemene bevolking. En dat men vooral beseft wat het risicovol gedrag brengt. Ja, brengt. Ik bedoel, je mag seks hebben met hoeveel mensen als je wil, maar probeer het toch beschermd te doen. Dan heb je een heleboel ellende minder. Ja, en het land, je bespaart, je kost het land minder geld, want het kost het land een heleboel geld ook, toch? Ja, natuurlijk kost medicamenten, ja. mensen die... Maar het vervelende is dat wij ook bijvoorbeeld, kijk, vroeger als je bij ons kwam, dan kreeg je gratis onderzoek, gratis behandeling en dan was het lekker makkelijk. Maar nu, als je niet verzekerd bent, kunnen we je gratis onderzoeken, maar we hebben geen geld voor medicatie. Aha. En omdat elke burger van Suriname verplicht verzekerd moet zijn, moeten wij je vervolgens naar je verzekeraar sturen. Als je niet verzekerd bent, heb je een probleem. Nee, maar je hebt pijn. Je moet ergens het geld vandaan gaan halen om die juiste behandeling te krijgen. En een beetje geld. Ja, het zit een beetje tussen de 300 en de 500 als je een druiper hebt. Wat? Als je files is het nog minder. Ik weet niet precies wat de medicatie kost voor de civiele. Dokter, ik wil alles weten. Leeftijdscategorie. In welke leeftijd? Zijn het jonge mensen die ziektes hebben? Zijn het oude mensen die ziektes hebben? Ja, dus je kan zeggen vanaf de geslachtsrijpe leeftijd, vanaf mensen seksueel gedrag met elkaar hebben. Je hebt natuurlijk ook misbruik op jongere leeftijden.
Maar gelukkig hebben we daar geen gevallen van geregistreerd die werkelijk een geslachtsziekte hebben opgelopen, gelukkig maar. Maar ik zie wel door de jaren heen dat er toch wel meer jongeren zijn die niet 1, maar zelfs 2 of 3 geslachtsziekten tegelijk hebben. Kijk, afgelopen jaar bijvoorbeeld, als je kijkt naar de HIV-positieven die wij hier hebben gezien, wij zijn maar een deel van de populatie natuurlijk, alleen wie zich wil laten testen komt bij ons. Oh ja, vrijwillig. Ja, dan zie je onder de 18 hebben wij 0 mannen, maar 5 jonge dames. Dat is raar. Ja, maar ook Het is raar. En alarmerend. waarschijnlijk hebben ze binnen gehad toen ze zwanger waren en gestuurd zijn voor andere dingen. En bij die zwangerschap waren ze HIV positief. En Oh my god. met your life hadden ze nog 1 of 2 andere geslachtsziekten. Oh nee. Oh. Allemaal goed te behandelen, maar het is nog steeds heel erg naar met een risico op problemen voor het kind. Voor dat kind zeker, maar ook voor die moeder. Maar nu ga ik een hele vervelende vraag stellen, dokter. En ik weet dat u niet zo denkt, maar het is een professionele vraag. Onze bevolking bestaat uit verschillende groepen. En we zijn hard bezig met elkaar te omhelzen om een natie te kunnen vormen. De ene keer gaat het goed, de andere keer remt het af en zo. Als je kijkt naar de groepen. Ik heb net gepiept in uw data, dus ik weet het. Als u het niet wilt zeggen, ga ik het zeggen. Onder welke groep komt SOA het meest voor? Nou, wat we zien, het kan ook liggen aan het feit dat wij makkelijk te bereiken zijn voor iedereen. We zien de grootste groep zijn de Marons, vervolgens komen de Creolen en dan komen de commerciële sekswerkers en mensen van andere bevolkingsgroepen, dus de Cubanen, de Colombianen, de Venezolanen die sekswerk doen. En dan volgen de Hindustanen, de Javanen, de Chinezen. Ja. Op uw data heb ik gezien dat de Hindustanen en Javanen bijna verwaarloosbaar zijn. Ja, maar het kan ook zijn dat zij hun eigen wegen hebben, dat zij Hoezo? via een huisarts laten testen of ze betalen een laboratorium ofzovoort. Hier komen de mensen die meestal het geld niet hebben om te kunnen testen. Ja, maar dokter. Het kan ook zijn dat het gewoon werkelijk is, wat er in de bevolking gebeurt. Ja. Maar het kan ook zijn dat zij hun andere wegen hebben, dus ik Maar durf ja, daar geen keihard Nou, over. maar ja, nou dokter, maar daar gaat het me juist om. We zijn nu internationaal. Suriname is nu bezig om allerlei mooie wetten te maken, om corruptie tegen te gaan en allerlei andere dingen. Zou het niet een idee zijn om aan de Nationale Assemblée bijvoorbeeld te zeggen, via deskundigen als u, van heren, blokkeer die wegen, die zijwegen die men kiest om naar zogenaamde doktoren te gaan om allerlei medicijnen en behandelingen te halen, zodat we precies weten wat er aan, want nu weten we niet echt precies wat er aan dus is. wat we moeten doen is zorgen, kijk, niet iedereen kan zijn leven zodanig organiseren dat ze binnen onze werktijden hier komen, bijvoorbeeld. Oké. Maar wat we wel kunnen doen is alle huisartsen en alle laboratoria verplichten om al of niet anoniem die data naar ons te rapporteren. Dat bedoel ik. Nou, of ergens bij het BOG in Centraal Punt. En daar zijn we naar aan het kijken hoe we deze data naar binnen kunnen krijgen. Want nationale surveillance noemt men dat. En dan moeten we dan precies weten van die laboratoria. Kijk, bijvoorbeeld HIV-gegevens, die wisselen we uit met een soort code. Een code met een geboortedatum erin, geslacht erin en een of andere code van de naam. Dus dat staat niet Rapengel? Nee, dat ga je niet zien. Nee, oké. Maar we kunnen wel een soort code maken. En als we met dat soort codes doen, dan is er een bepaalde privacy wel gegarandeerd, maar dan heb je wel de data. Ja. Dus daar willen we naartoe werken. Dat zijn we nu aan het bekijken met het BOG en het ministerie van Volksgezondheid. Hoe wij dat soort registraties kunnen verbeteren en dan kunnen we wat keihardere data hebben. Mooi. Nu is het speculatie inderdaad. Oké. Dokter, ik ben voorstander van dat als iemand HIV is een reeds afgevuurde kogel. En alleen het moment van de inslag is niet vooraf bepaald. Maar dat het zal inslaan is een feit. Nou, tegenwoordig niet dus. True. Als je dus je medicatie regelmatig neemt, dan ben je zelf niet meer besmettelijk. Je kan zelfs kinderen krijgen tegenwoordig. Oh, wacht dokter, laat me dit iets duidelijker horen. Want niet dat we mensen oproepen om
Want nu, kijk, iets dichter bij de dokter zitten. Nogmaals dokter, dus tegenwoordig zegt men, als je niet meer het virus in het bloed kan waarnemen, ben je ook niet meer besmettelijk. Zo. Maar dus als alle HIV-positieven dat wisten en op tijd hun medicijnen zouden nemen, dan kunnen zij gewoon kinderen krijgen, kunnen ze als het ware seks hebben. Maar, u bent echt een heel intelligente vrouw. U bent echt een heel intelligente. Dit is de stand van zaken tegenwoordig met HIV. Mooi. Ik hoop dat alle collega's van u op deze manier brengen. Dat zal effectief zijn. Dus als iemand die besmet is. Tegenwoordig is het één pil, hè? Vroeger moesten ze pillen door de dag heen nemen, werden ze misselijk, allerlei dingen. Nu hebben ze één pil, ze hebben die 3 medicijnen, hebben ze allemaal in één pil gezet. En als je die op tijd neemt, dan hoef je eigenlijk geen problemen te krijgen. Serieus? Zover zijn we. Kijkers, u hoort het. Chronische ziekte. Chronische ziekte, ik fantaseer het niet. Ik zit bij de deskundige dokter Super Sat hier in bij de dermatologische dienst. En u hoort het met uw eigen oren uit haar mond. Ja, ik ben niet de beste specialist om dit te zeggen, maar de infectiologen, die zijn specialisten van de HIV en de AIDS, die zijn daar helemaal over eens. Kijk, en dus de mensen, als ik, mijn broer, mijn neef, mijn tante, oom, vriend, vriendin, buurman, weet ik veel, denken van, misschien, ik voel me niet zo. Ga testen. Ja. Omdat je tegenwoordig, als je getest bent, gered kan worden. Ja. En medicijnen kunnen ervoor zorgen, voorkomen dat je andere mensen ziek kan maken. Ja, en dat is dan wel de verantwoordelijkheid die je moet dragen. Dus dat is het. Iedereen mag gaan testen en als je het hebt, dan word je behandeld en dan is het niet eens zo'n big deal. Je hoeft vroeger wilden ze van de brug gaan springen, dat hoeft helemaal niet meer. Wauw. Ik ben blij, Cultuur dat wij deze boodschap zo kunnen brengen, dokter. Want ik kijk naar allerlei programma's en ik luister ook naar allerlei programma's op de Surinaamse radio. En ik heb het nog nergens zo horen uitleggen dat ik denk, nu hier zit en denk van wauw, wat is dan het probleem dat mensen niet op tijd naar de dokter gaan? Want die drempel is niet meer zo hoog. Waar ik wel van geschrokken ben, dokter Soepesat, is misschien dan een paard van een andere kleur. Maar ik heb begrepen dat Stichting Lobby, bijvoorbeeld, die zich ook jarenlang al inzet op dat gebied van SOA en dergelijke. Dat ze nu voor BHK, baarmoederhalskanker, onderzoek, 1500 SRD vragen. Per, dat is in de krant verschenen. Ja, dus zij zijn een van de instanties. Je kan het ook laten testen bij het Medisch Wetenschappelijk Instituut, daar doen ze ook deze test. Dus deze test kan vrouwen helpen. Als je HPV hebt, dat virus hebt bij je baarmoeder, kan je de kans lopen op baarmoederhalskanker. Ja. Als je dat HPV-virus hebt. Ja. Maar heb je het niet, dan hoef je maar eens in de 5 jaar een uitstrekking te maken. Okay. Want de kans dat je doodgaat, dat je het krijgt en dat je het overdraagt, of dat je daarvan problemen krijgt, is heel klein. Dat is één ding dat Stichting Lobby doet. De andere ding dat Stichting Lobby doet, is dat zij ook de duurdere testen die wij niet kunnen doen, aanbieden voor eigenlijk een relatief redelijke prijs. Voor 1250 of zo kan je 3 geslachtstypes testen. Maar die test, wij doen andere testen hier zo, die wij wel kunnen betalen. Maar zij bieden dat aan, ik weet niet hoe zij dat georganiseerd hebben. Wij zijn een overheidsinstantie, wij mogen geen geld vragen voor de mensen die we doen. En we doen dus gratis onderzoek. Maar de behandeling kunnen we niet betalen. Dus dat moet dan wel weer via een verzekering gedekt worden. Zij doen onderzoek, maar ze zijn niet zodanig gespecialiseerd dat ze kunnen behandelen. Dus vervolgens sturen ze die mensen naar ons. Weer terug. Voor behandeling. Dus zij bieden het een en ander aan, maar zij zijn een
NGO of zo. Zij zijn een onafhankelijke situatie. Ja, ze zijn een soort particuliere. Ja. Dus maar jullie hebben wel een goede samenwerking met hun, hoop ik. We praten met elkaar als het ware, maar we hebben niet echt een joint venture of zo. Nee, maar we wisselen wel ideeën met elkaar uit. Zo nu en dan. Goed, waarom heb ik dat aangehaald, dokter, van Stichting Lobby en die 1500 SCD? Omdat geld, maar je heeft het mooi geneutraliseerd en toch wil ik het nog een keer verduidelijkt hebben. Geld kan een hele hoge drempel zijn. Maar dat hoeft hier niet. Bij de dienst dermatologie. Omdat je zo binnen kan lopen en je laten testen. Ja. Op SOA of dus alleen de op meeste HIV? SOA, HIV en SOA. Dus mocht je een SOA hebben, dan geef je zeker een HIV-test. Zou je voor jezelf willen weten, heb ik HIV of niet? Dan mag je ook altijd binnenlopen. Maar je mag ook zeggen, ik wil op alles testen en dan kan het. Maar wij kunnen niet alles doen. We kunnen doen bijvoorbeeld voor de meest voorkomende geslachtsziekte chlamydia. Waar men in Nederland bijvoorbeeld nu helemaal niet meer bang voor is. Want vroeger had men sterk het idee dat als je het had, dat je daardoor onvruchtbaar kon worden, vooral als vrouw. Maar er zijn nu meerdere onderzoeken gedaan en dat hebben ze dus geneutraliseerd. Het schijnt dus na een heleboel onderzoeken te hebben gedaan dat vrouwen de kans dat ze onvruchtbaar worden van zo'n infectie, dat het vrij klein is. Dus het is niet meer zo'n big deal, maar het is wel vervelend als je daarvan branden bij het plassen hebt of andere verschijnselen hebt. Dus wij zijn heel laagdrempelig om mensen te behandelen daarvoor. Dat doen we ook makkelijk, want als je een druiper hebt, heb je ook een grote kans dat je die andere hebt. En dan geven we je dan meteen het hele pakket mee, bij wijze van. Oké. Dokter, Surinamers, kleine gemeenschap hebben we net al aangehaald. Hè? Nou, het groeit in ieder geval tussen 600 en 700.000 veel aan het worden. Maar we hebben nog meer nodig. En Surinamers zijn ontzettend gesteld. Alles is taboe. Weet je? En zijn zeer gesteld op privacy. Is er niet genoeg privacy op de dermatologische dienst? We doen ons best. Vroeger werd je op naam geroepen, maar nu hebben we nummertjes gemaakt. Ja, zo werd het gedaan. Maar nu doen we het met nummertjes, dus niemand weet precies wie daar zit. Als ik je ken van de buurt, nou dan ken ik je van de buurt. En we proberen toch bijvoorbeeld de afdeling HIV counseling, die zit een beetje apart. Dus je kan hier, het grootste deel van de mensen die naar de dienst dermatologie komt voor huidproblemen. 80% komt voor huidproblemen. Ja, allerlei huidproblemen. En een deel komt voor geslachtsziekten. Controle of een vrouw die afscheiding heeft en het irriteert. Het hoeft nog geen geslachtsziekte te zijn. Maar dat kunnen wij dus ook controleren. Ja. Maar je heeft net chlamydia genoemd. Hoeveel vormen hebben we eigenlijk? We hebben gonorrhoe, we hebben druiper, we hebben syfilis, we hebben chlamydia. We hebben trichomonas. Trichomonas is een soort beestje dat van de ene naar de andere kan gaan. Ja, het is geen bacterie, het is veel groter dan dat, het is een protozoa. Met het blote oog te zien? Nee. Wel onder de microscoop en dan gaat hij zwemmen. Dus we moeten heel snel zijn met ons onderzoek, anders gaat hij dood. En we hebben echt letterlijk 1 deur tussen de onderzoeksruimte en het laboratorium, zodat we snel kunnen kijken of hij nog zwemt. Dat is trichomonas. Trichomonas kan dus afscheiding geven. Een hele vervelende afscheiding die stinkt en het is schuimig. Dus men houdt daar niet van. Dus kijk maar als je dat behandelt, als je dat niet behandelt bijvoorbeeld bij een zwangere, dan kan je ook problemen krijgen met die zwangerschap. Ja? Dus het zijn van die dingen die je gewoon wil behandelen en kan behandelen en relatief makkelijk kan. En niemand gaat je verwijten, want het gaat om jouw gezondheid. Ga naar die dokter, vooral als je denkt van nou, ik verdenk die partner van me, die vriend of wat dan ook. Controle is geen daad van vijandschap. Nee. En het gaat om jouw leven, jouw gezondheid. En als je kinderen hebt, gaat het om hun leven, hun gezondheid. En meneer, u ook. U ook. Want vrouwen komen niet bij mannen en vragen wil je me ziek maken. Dat gebeurt niet. Dus ook u heeft een verantwoordelijkheid, mijn broer. Ga ook naar de dokter en laat je controleren. Dr. Supersat spreekt geen Chinees. Ze is heel duidelijk met
begrijpbare Nederlands legt ze uit hoe de vork in de steel zit. De drempel is weggehaald. Nou, gooi moest gaan naar kantoor, dermatologie. Tonnelaan 5. Konassi werd het genoemd. Konassi toe Tonnelaan 5. De gooi tegen zuster dat je... Je want checken door die. Klaarikbaar. Ja. De aanmeldingstijden, we kunnen niet oneindig werken natuurlijk, want als iemand binnenkomt, gaan we het materiaal afnemen. Vervolgens moet het in het laboratorium bekeken worden. En als het bekeken is door het laboratorium, gaat het weer terug naar de dokter en dan zie je de dokter. Dus er is een heel proces dat gaande is. Daarom kunnen we mensen niet aannemen tot 3 uur 's middags of zo. Oké. Vaak nemen we mensen aan tot 10 uur of 11 uur. Oké. Dan wordt intussen het materiaal verwerkt. En dan krijg je op dezelfde dag te horen of er iets aan de hand is. Of als het ingewikkelder is, moet je soms na 2 dagen terugkomen om een resultaatje te krijgen. En je wordt gelijk behandeld als bekend Als we is? meteen iets vinden, dan wordt het meteen behandeld. Mooi zo. Kijk, wat wil je nog meer? Andere plaatsen zou je misschien heel lang moeten wachten voor je afspraak krijgt. Ja. Dan zou je na een hele poos terug moeten komen. Je zou 2 keer je reisgeld moeten betalen en je tijd moeten nemen om te doen. Je wel relatief lang wachten bij ons omdat we het systeem zo ranig hebben gemaakt dat je diezelfde dag weer hoort. Gelukkig. Even een sideline, dokter. Zitten jullie hier ook met personeelstekort? Hè? Relatief gezien wel, Zo. want de overheid heeft een personeelstop alle aantal jaren. En we zitten soms te kijken en we hebben enorm last van brain drain. We hebben zelfs een dermatoloog die is naar het buitenland gegaan, net afgestudeerd. Oh. Dus dat hebben we, maar nu zijn we heel voorzichtig wie we aannemen om opgeleid te worden. Om te We moeten wel voorkomen heel dat ze graag in Suriname willen wonen. willen wonen. Ja, Dus ja. dat bijvoorbeeld, maar zo zijn we, hebben ook zorgpersoneel die gaat. Kijk, de overheid biedt niet het beste salaris, dat is nu eenmaal zo. Jammer. Dus we zitten wel daarmee, maar we doen ons best om zoveel mogelijk, we blijven vragen aan het ministerie. Ja. Help. Ja. En, maar goed, dan zullen ze op dat moment toch hun oren naar jullie moeten laten hangen, hoop ik. Ja, nu de epidemie gaande is en de cijfers stijgende zijn, we willen campagnes doen. Wanneer die mensen komen, moeten we ze wel kunnen handelen. Ja, zeker. Dus men heeft nu wel oor naar ons, omdat wij tot prioriteit verheven worden, kan je zeggen. Gelukkig En, wel. ja, dus hopelijk kunnen we dan echt strakkere dienstverlening, meer mensen, kunnen we het bijbenen. Gelukkig. Dokter, hebt u informatie over de plekken waar deze ziekte zich het meest manifesteren? Ik bedoel dan... Waar wij gevonden hebben. Ja, Nikeri, zijn- Albina, Para. Eigenlijk zie je de meeste cases in Paramaribo en Wanica. Maar als je kijkt bijvoorbeeld in Para, dan zijn er ook relatief veel cases. Maar wij zien vanuit de andere gebieden, behalve Paramaribo en Wanica, zien we eigenlijk de mensen die verwezen worden vanuit de medische zending of de RGD. Meestal zwangeren met een positieve test voor syfilis. Dus dat is een beetje disproportioneel. Oké. Maar dan ga je dan meer jonge vrouwen zien van een geslachtsrijpe leeftijd die syfilis hebben. Dokter, wat we vaak horen is dus dat de mensen in het binnenland het niet zo nauw nemen met veiligheid, met de beschermde seks. De goudzoekers, die sectoren. Laten we het kind bij laten we dat gewoon benoemen, want nou een gevaarlijk zijn, ja, heel volk lopen gevaar. Hè? Atru. Weet u, wij zijn een instantie, we zien wie komt. Maar we gaan niet echt op onderzoek uit om dus te kijken. Maar verder gaan onderzoeken dat ik kan het niet overoordelen. Ik wil daar ook geen uitspraak over doen. Duidelijk. We hebben geen onderzoek gedaan in Dank het u wel. veld. Dank u wel wat dat betreft. Dus het is aan mij om dus dat verder te gaan onderzoeken. Gedragswetenschappers Ja, moeten misschien even gaan kijken wat of hoe. En het is nu eenmaal ook zo dat condooms relatief duur zijn. Nu zijn er een heleboel condooms in het land gekomen via het Nationaal AIDS-project. Dus we moeten gaan zorgen dat het ook werkelijk bij iedereen terechtkomt en dat men dan... Goede condooms ook. Goede Hè? condooms. Want je hoort ook dat er verschillen zijn in kwaliteit en dat die dingen kapot gaan en dat
mensen... Ja. Maar er zijn goede condooms. Oké. Maar betaalbaar? Gratis wordt het. Gratis? Gratis. Nog wat tijd met dat condoom naar bij Boeng en zo. Je hoort wat de dokter zegt. Gratis, je kan ook de Fin-condoom, Cheese-condoom, Actie-condoom. Wij verstrekken ook gratis condooms. Ben je ook... de dienst dermatologie onder andere. Maar via het Nationaal AIDS-programma kunnen ook via bijvoorbeeld, ik neem aan dat de medische zending ook een aantal krijgt. En dan ben je eigenlijk letterlijk in het binnenland. Dus je moeten we via de anti-malaria campagne ook proberen. Ja. De anti-malaria campagne, dat is een campagne die dus ervoor gezorgd heeft dat malaria in Suriname uitgeroeid is. En die zijn eigenlijk in alle goudvelden. Die hebben daar hun mensen, dat noemen ze de MSD'ers, die letterlijk naar alle goudkampen gaan en de mensen checken op malaria, maar ook andere services. Dus eigenlijk zou ik een van deze mensen ook goed kunnen bevragen. Ja, u kunt de anti-malaria campagne contacten. Oké, dat zullen we doen voor de kijkers, Dr. Superzat. U heeft het niet makkelijk, Dr. Superzat, want alles stroomt eigenlijk zo'n beetje voor wat betreft aanmeldingen bij de dermatologische dienst over SOA en HIV/AIDS naar u toe. We zijn met 2 specialisten hier. Zo. We hebben nog een SOA-arts. Het is een heel team, het is een heel teamwerk. Mooi, fantastisch. U kunt het aan. We doen ons best, God doet de rest. Ja, waarvoor dank, Dr. Superzat. Denkt u dat binnen korte tijd met de aanschaf van goede medicamenten, goede voorlichtingscampagne, die piek, die explosie, een halt toegeroepen kan worden? Jazeker, anders zouden we de moeite niet doen. Daarvoor gaan we. We willen iedereen bereiken, dat ze toch wel aware zijn, dat ze bewust zijn, zeggen van hé, ik ben een risico aan het lopen. Ik kan dat voorkomen. En als ik het heb, hoe kan ik zo snel mogelijk behandeld worden? Ja. We zijn ook bezig met een nationale SOA-richtlijn. Dus we hebben alles wat we doen voor de geslachtsziekten samen met de Pan American Health Organization, dus de afdeling van de WHO. Zijn we nu bezig om een nieuwe geslachtsziektenrichtlijn op te richten, zodat het een beetje sneller kan gaan. Kijk, eigenlijk als iedereen eerst naar ons moet komen om te behandelen, verlies je een heleboel mensen onderweg. Maar we gaan de gezondheidszorg een beetje anders moeten organiseren. Daar gaan we veel met het ministerie moeten praten en met de verzekeraars. Ja. Dat als je meteen bij je huisarts kan gaan, of iets dichtbij in je buurt, als je niet wil dat je huisarts weet en je inberitorium. In ieder geval, mensen moeten goed op de plek waar ze zijn behandeld kunnen worden. Als je bijvoorbeeld die zwangere vrouw niet helemaal uit Para laat komen of Kwamalasemutu of wherever ze wonen, om naar de stad te komen voor die behandeling. Als ze daar aan hun behandeling kunnen krijgen, dan heb je al zoveel kinderen gered. Ja, dat scheelt helemaal. Dat is bijvoorbeeld qua syfilis, maar ook qua druiper en al die dingen. Willen we nu eventjes iedereen op de meest moderne, de hoogste richtlijn, de standaarden die er internationaal zijn. Dat hebben we in de nieuwe richtlijn willen we verwerken. We zijn dan bezig met hoor en wederhoor, dat iedereen het ermee eens is. En wanneer dat doorheen is, gaan we die richtlijn ook presenteren naar alle huisartsen en ook het ministerie. Eerst het ministerie en dan naar de huisartsen. Ja. En dan willen we toch wel een kleine reorganisatie gaan brengen in de zaak, zodat we sneller in de kiem kunnen smoren. Prachtig. Als je moet wachten totdat je helemaal bij ons bent, onze deur blijft open. Ja. Maar wij moeten eigenlijk alleen maar de noodgevallen opvangen, maar structureel moet dat al in de kiem gesmoord worden. Dus dat is ons doel ook. Ja. Ons doel is ook dat we die daling gaan krijgen, maar het gaat waarschijnlijk een andere methodiek nodig hebben dan alleen in nood bij ons aankloppen. Nou, ik heb in ieder geval van u begrepen dus dat in tegenstelling tot wat wij dachten, dat rond oud opnieuw dat is ook waar.
Oh, dat is ook waar. Dus Kerstperiode, Valentijn. ik zeg kerstperiode, Valentijn, als er wandelmars is, grote vakantie. Oh ja. Dat zijn de De piekperiodes bij ons. Van SOA. Van zo. En daarmee natuurlijk ook HIV. HIV. Hadden ze erop en eraan. HIV is een SOA, maar dus. Oh, oké. soms En is het is niet meer dodelijk? Maar hoe moet ik het als je zeggen? je medicijnen neemt, Als is je het een chronische medicijnen- ziekte, is het niet Is het groot? per se dodelijk. Er zijn wel hele stront eigenwijze mensen die Ja. medicatie dan toch niet gaan Niet nemen. gaan nemen. Kijkers, familie. Maar dat heb je ook bij suikerziekte, heb je ook bij bloeddruk. Je hebt een pil, je kan er iets aan doen, maar mensen zeggen ik wil het niet doen, meneer Vierfijn, Ja, minor misschien heb je het niet, of misschien verdring wel. asani. Ja. Maar ja, je kan voorkomen. Alleen, je gaat suikerziekte, hoge bloeddruk, iemand niet mee besmetten. Maar Nee, maar als je je met, medicijnen niet drinkt, ga je niemand ermee besmetten. Nee, precies. Maar bij HIV dus wel. Bij HIV zo dus wel. Vandaar het verzoek. Ga naar de dermatologische dienst. Die drempel is weggehaald. Laat je testen. Laat je behandelen. En voorkom dat je een hele natie naar de verdoemenis helpt. Met jouzelf op de voorgrond. Alsjeblieft. Dr. Superzwart, ik vond het fantastisch om bij u te mogen zijn. Ik ga u bedanken mede namens de kijkers van Cultura TV voor het vrijmaken van tijd voor ons om met u te kunnen praten. Graag gedaan. Wij zijn ontzettend trots op mensen als u, omdat Suriname aan de wereld demonstreert ook hoogopgeleide intellectuele mensen kan voortbrengen. Ik dank u nogmaals. En uit beleefdheid geef ik u het laatste woord om met uw mensen, uw volk te kunnen praten. Oké, ik Gaat zou u- zeggen, geslachtsziektes zijn te voorkomen. Als je het hebt, zijn ze goed te behandelen. Schroom niet als je denkt dat je het hebt. Het is natuurlijk niet het leukste om jezelf letterlijk bloot te geven, om dat onderzoek te doen. Maar we kunnen u op een professionele wijze begeleiden erin. En u kunt goed behandeld worden. Dus schroom niet, kom, laat je testen. Wat HIV betreft, wat kan het kwaad als je weet wat het is? Want je kan tegenwoordig heel goed behandeld worden. En die andere geslachtsziektes, laten we elkaar ook helpen en elkaar op de hoogte houden en ondersteunen als er zulke dingen zijn. Seksualiteit is iets best ingewikkeld. Iedereen mag seks hebben. Laten we niet oordelen over hoeveel partners iemand heeft of met wie die seks heeft. Maar laten we elkaar wel ondersteunen om het weg te krijgen. Dus laat er geen barrière zijn om te testen en je te behandelen. Wij van de dienst dermatologie staan klaar voor je. Prachtig. Dank u wel. Kijkers, u hoort het. De dokter zegt het. Laat je niet weerhouden om te laten testen. Controle is geen daad van vijandschap. Laat je testen. Laat je onderzoeken. Laat je behandelen als het nodig is. Ik ga u bedanken voor het toelaten van ons in uw huiskamer of in uw slaapkamer, in uw auto, uw tuin, uw keuken, waar dan ook. We vonden het geweldig om bij u te mogen zijn en we hopen, en dit zeg ik ook tegen de regering in Suriname, dat u naar ons geluisterd heeft. En dat u ons gelooft en zult doen wat wij u vragen te doen. Tot de volgende keer bij een andere aflevering, een ander onderwerp. Bedankt nogmaals en tot ziens. Dag. Deki ukrabasi ano sheng, masa pemba ano sheng, bega
gadoti ano sheng na tampum fui ala. Vaderland, Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Suriname is een heilig land, maar we doen wat toe onheilig staan. Zylecare is natuurlijke selfcare, geïnspireerd op de rijke kruidenkennis uit onder andere Suriname. Voor vrouwen die willen herstellen, ontspannen en in balans komen in elke fase van het vrouw zijn. Of je nu net bent bevallen, je cyclus wilt ondersteunen of gewoon goed voor jezelf wilt zorgen. Zylecare is er voor jou. Onze pure kokosolie is perfect voor de tere babyhuid en de verzorging van moeders. Onze theesoorten en vaginale stoomkruiden brengen rust, reiniging en herstel. Gun het jezelf. Of geef het liefdevol cadeau aan iemand die het verdient. Zylecare. Pure aandacht met de kracht van de natuur. Bezoek onze website op www.zyla.care en volg ons op Instagram en Facebook.